En voor de hier aanwezigen heb ik nog een primeur. Die woorden sprak Marcel Boekhoorn vorige week bij het afscheid van een docent op de Hogeschool voor Arnhem en Nijmegen. Daarmee had de suikeroom van NEC direct de aandacht van de hele zaal. Vanaf volgend seizoen staan de panda's op het shirt van NEC, zo vervolgde hij. Maar of Ouwe Hans Dierenpark echt een nieuwe shirtsponsor van NEC wordt, is nog niet bevestigd. Althans, niet door NEC. Maar ja, als Boekhoorn het zelf zegt... Tijdens de wegwerkzaamheden op de Rosa Dalima-straat mogen enkel lijnbussen en aanwonenden de weg gebruiken. Niet iedereen heeft daar een boodschap aan, zo blijkt. Tot frustratie van de wegwerkers wagen bestuurders die eigenlijk moeten omrijden via de Dennenstraat regelmatig de gok. Naar aanleiding hiervan heeft de politie controles uitgevoerd op de afgezette straat. Verschillende automobilisten hebben daar afgelopen dagen een bekeuring van €90 aan overgehouden. De werkzaamheden op de Rosa Dalima-straat duren nog tot en met 30 juni. Afgelopen weekend vond het driedaags festival Down the Rabbit Hole plaats in de Groene Heuvels bij Beuningen. Het festival werd voor de vierde keer gehouden en was opnieuw een succes. 18.000 bezoekers doken afgelopen weekend het Konijnenhol in voor muziek, maar vooral ook voor de uitgebreide randprogrammering en de vele geheimen die op het terrein ontdekt konden worden. Er waren optredens van onder andere Typhoon, Spinfish, Rag & Bone Man, De La Soul, Oscar and the Wolf, Milky Chance en Bazaar. Een verslag van Down the Rabbit Hole is te zien in het N1-programma N1 Bezoekt. Afgelopen zondag trad de Palmcore Jazz Band uit New Orleans op in Hotel van der Valk in Molenhoek. Het optreden was georganiseerd door de Charlestown Classic Jazz Foundation. Het was het laatste optreden wat de Jazz Foundation organiseert. De organisatie houdt er na 23 jaar mee op. Het hele aantal is dermate teruggelopen dat het niet langer mogelijk is om concerten te organiseren. Daarom werd zondag groots uitgepakt met de Palmcore Jazz Band uit New Orleans. Meer dan 100 jazzliefhebbers waren aanwezig bij het feest.